is juist de bedoeling dat we even zien laten hoe de route is. Even een paar hoogtepunten daaruit taljachten en dat doen we in Makkum om te beginnen. En dat doen we later in Frans zitten. Ja, daar verheug ik me ook alvast op. Maar ik ben heel nieuwsgierig hoe het hier wezen zal. In vaste plak de traditionele onderdelen die met de plak hebben natuurlijk. Dat is het beachvolleybal, dat is de playback show, dat is de survival. Nou, dat soort dingen die de Koninginnenvereniging van Makkum alle jaren organiseren, die worden ook vanzelf, die binnen ook een haatactiviteit. En er is er nou en dan ook activiteit. Nou, met een kniepeertje is dat een van de prinsen bij Galice zei, mijn dochter of een van de prinsessen, dat zou leuk wezen. Zoals? Sla je op de kop. En nou, we hebben nog een ringskelter in. Ja, er zijn verschillende mogelijkheden wel om uit te dan. Vrij traditioneel alweer. Ja, maar geen koek hebben. Er wordt niet koek gehad. Om daar maar duidelijkheid over te beginnen. Dus het wil ik autovrij maken, de hele binnen. Ja, dat is net een auto dit jaar mee station. Nou zit alles vol, maar Ja. dat is dan gebeurt vanzelf. Nou ja, hier hebben we het klompkasteel. Ja. Nou, dan moeten we eens even zien. Dit is zo'n mooie klomp. Die naar de andere kant moet. Dat zal nog net. Hij ziet er heel mooi uit. We hebben 26 activiteiten en als het nu heeft en 26 dingen, er zijn natuurlijk ook zaken daar ren je alleen nog maar langs om zo te zeggen. Dus gemiddeld is dat 2 minuten. Nou ja, als het een beetje uitrent, dat is uiteraard de bedoeling net, maar Nou, net te vol, hè, want de koninklijke door mij en dan de kan ik maar mijn activiteit. Ja, dat is weer. Nee, maar daar houden we het rekening mee. Ja. Alleen ik ren net maar een stap was in het boosten en denk, oh jee, dit rent uit. Er zijn speciale mensen in het hele grote geval die willen eens even wat onsporende bewegingen maken. Dus dat komt ook weer. Nou, leuk. Maar de koningin moet hebben. Ja, dat moeten we nou eens even, nog nadenken. Dat hing het er heel. Nee, dat hing het er heel over aan met de koningin in het bij u zorg. Ja, want dat is ongeveer de volgende. Ja. Dit is het eindpunt, dus je moet je dat zo vaststellen, daar staat dan de koninklijke bus te wachten hier. Dus dan is het voor u gebeurd. Nou, welkom. Gaan we nou naar Fransje.